Oostpool. In Doorspoel is gaat bijzonders aan de hand. We reden hier net langs en als ik goed heb gekeken, wonen hier 2 prinsen nevenijn. Maar zo goed is Doorspoel helemaal niet. Dat ze denken van hebben die 2 carnavalsverenigingen. De turfstekers. Prins Arjan. En prins Mark. Van de Vlikkenstekers. En prinses Genie. Quit living on dreams. Dus kijken of ze ook echt een droom aan het leven, aan het beleven is. Ach, kijk nou toch. De familie Guns. Fiets voor de deur, auto op de oprit. Wat klopt hier niet? Dat we het gezien hebben. Linkse? Hallo. Goeiedag. Hoogheid! Ja, dankjewel. Proficiat! Ja, dankjewel. Hoe lang best wel oud? Hey, zullen we binnenkomen, want het is koud moeten nog niet. Ja, nou, perfect. Oh, kijk. Een man naar mijn hart. Hoe? Wat is dat? Dat is de waakhond hier. Ja, ik geloof het direct. Komt in. Hey. Waar is de boxveur? Klein kindje. Oh. En een heel korte tijd 2 keer opa en oma geworden. In heel korte tijd? Ja. Nou, de jongste dochter die raakte zwanger, ongepland, onverwachts. En toen was de oudste natuurlijk ook niet meer te horen, dus in 2 maanden tijd, opa en oma, ja. Ja. Heb je wat leeg wat we aan kunnen maken? Of ga je dat zo, Mitch? Ja, als we leeg hebben is het fijn. Oké. Ja, maar gaan we naar zitten of wat gaan we doen? Of Ja, wat ik wil. We kunnen ook even gewoon... maakt me niks uit. Ja, zei ik dan. Whatever you want. Ja, kijk, maar lief, het is te donker. Waar is die prinses? Die is ik zal ze eens roepen. Oh, die is wel toes. Ja, die is van toes. Maar dat is wel leuk als we ze allebei... Ja, dan... Oh, kijk. Heb je gezien, Mitch? Dit zullen ze dan wel allebei zien. Oh. Dat zien allebei de dokters. De dochter en de kleinkindjes. Oh. De prinses is nog een beetje aan het Fatsoeneren? vaccineren. Oh, maar die komt er wel bij? Die komt er wel bij. Ja. Oh, dat is wel Zet, leuk. wat zitten? Ja, door stond al wat... Ja, ik zie zo net zonnig was nog aan het werken. Die zijn net binnengebracht. Het zal, maar eigenlijk is de receptie. Oh, dan is onze timing redelijk goed. Perfect, ja. Nou, Gaat zitten, willen Ja. jullie koffie? dadelijk. Dadelijk. Want we moeten eigenlijk dadelijk ook even bij de buren. Ja. Ik heb dit nog nooit meegemaakt. Dat 2 buren Ja, prinsen, nee, dat is denk ik vrij uniek, ja. zeker in een want hoeveel lu wonen er in Doorspoel? Volgens mij 3600. Met Ospeldiek erbij. Oké. Ja. Maar wie zit dat dan? 2 verschillende verenigingen? Wie kent dat? Nou ja, vroeger had je 2 verenigingen. De turfstekers die zaten in de Piel. Ja. En de vlikkenstekers die zaten in het dorp. De vlikkenturfstekers zijn 20 jaar geleden opgeheven. Maar een jaar of 10 geleden zijn die weer heropgericht. Alleen is dat eigenlijk vanuit een café hier in Durban ontstaan. Dus nu kunnen die prinsen van de turfstekers, en ook van de vlikkenstekers trouwens, die kunnen overal wonen. Dus die geografische scheiding die is er niet meer
in die twee verenigingen. Oké. En welke van de twee is dan zien de turfstekers Alder of zien dat juist de vlekkenstekers die Alder zien? Nou, de vlekkenstekers bestonden in de oorlog al, maar die zijn in 1965 of zo zijn die gestopt. En die zijn in 70 weer heropgericht. Dus we hebben dit jaar ook het jubileumjaar. Maar wie nou het oudste van de twee is, dat zou ik niet durven te zeggen. Oh, dus er is ook nog jubileumprins. Ja. Wat is een vlekkensteker? Nou, vroeger had je in de pier had je over turf gestoken. Ja. Maar het luikje bovenop de turf, dat was vlik. De vlik noemen ze dat. Dus wie de turfstekers al bestonden, toen was de alternatieve naam de vlekkenstekers. Dus dat is het bovenste gedeelte van de turf. Dat huur sticht natuurlijk wel te weten, hè, als hoogheid. Nou, ik denk ook toevallig dat ik het weet. Oh. Ja, wat ze met turf doen, dat weet ik. Maar Ja. wat deden ze met de vlek dan? Weet ik ook niet. Oh, Ik denk weggooien. huiskamervraag. Ja. Ja. En ik denk weggooien. Maar dat zal wel niks van de wijs zijn geweest. Dat burgeneert, denk ik. Oké. Morgen receptie. Ja. Ik weet niet, heeft ze een goed netwerk? Gaat dat druk weer? Ik zag op de lijst dat er aardig wat verenigingen komen, ja. En ik heb ik maak muziek en ik sport nog. Dus grote families aan allebei de kanten. Oké. Dus het zal wel druk weer, ja. Oh, jee. Hallo! Nee, ah joh! Prinses! Je moet een beetje opdoen, denk ik eerst. Volgens mij zoekt ze de route om door Ah. een ringsje te halen. Maar, Ja. Oké, nou, moet ze helemaal zelf weten. Oh ja, mag ik tegen een tip geven Ja, dat mag, ja. voor de receptie? Ja. Want ik neem aan dat sticht, ik moest die handschoentjes aan natuurlijk. Nee. Niet? Nee, we hebben nog geen handschoentjes. Oké. Nee, want als ze met handschoentjes handjes gaan geven, dan moesten we wel een extra stel hebben. Want op een gegeven moment dan is dat niet representatief meer. Als ze al 150 handjes Een gegeven. vereniging zonder handschoentjes. Oké. Ja. En wat is er nog meer out of the ordinary aan de vlekkenstekers? Wat is typisch voor de vlekkenstekers? Ik denk de kledij wel. Tegenwoordig zijn bijna alle verenigingen in een zwarte pak. Ja. En we zijn nog in de originele kleuren rood, geel, groen. Hesjes rood, geel, groen. Dus de rood van 11 het rode hesjes, de adjudant hebben... Nee, de rood van 11 het rode hesjes, de adjudant, de groen en de prinsenpaar het gele hesjes. Dus we zijn nog in de vastelovenskleuren. Is er al ergens een foto van dicht? Of hebben we dat gemist? Ja, nee, Boet hebben we net gehad. Hè? Ja. Maar ik heb ook... Daar krijg ik niet goed genoeg op gelet. Nee, die ook niet. Ik heb ook nog een statiefoto, ja. Oké. En bij de hand? Ja, die ligt hier, ja. Ik dacht, die is al ingeleased en hangt dan Ja, nog. Nou, dat heeft een bepaalde reden. Dat heeft een bepaalde reden. De liesjes worden goed verkocht. De liestemaker is failliet gegaan. Oh, je staat er niet leuk op. De meningen lopen misschien wel oedijn tussen prins en prinses over. Wat is dan de reden? Ze is wel al ingeleased. Ja, ze zijn al Engels. Dat is kies. de officiële en dat is de... dat ik het nogal druk heb qua werk en ook qua prinsenschap. Dus het is er nog niet van gekomen om Een negel in de moord te houden. met een negel in de mond te houden. Nou, ik kwam weer net, ja, voordat de camera aanging, al een inboorling tegen. Hey? Een dorpeling uit Doorspoor. En die wist ons te vertellen dat er een soort van gezonde animositeit bestaat tussen die twee verenigingen. Die proberen elkaar nog wel eens vliegen af te vangen. Klopt het? Ja, in het begin was dat nog wel erg en nu is het toch wel, gaat het wel eigenlijk wel heel goed tussen deze verenigingen. Ja, in het begin was er wel wat gezonde strijd of zo. Ja, maar dat is toch leuk? Dat is toch leuk, ja. Dus de ene vereniging die met de scepter van de andere prins aan de haal giert en zo, en dan kan ze hem voor een vaat beer terugkrijgen. Ja. Allemaal dat soort dingen is allemaal gebeurd. En, maar het gaat goed. Ja. Oké. Best een echte carnavalsvier? Ja, dat mogen we wel zeggen, denk ik. Ja. Ik ben volgend jaar 4 keer 11 jaar lid van deze vereniging. Dus. En ik speel in de kapel van
Dat is mijn... en ik zit ook in het bestuur trouwens. Ja. Oh, wat is die instrument? Bij de kapel speel ik trompet. Oké. En in het dagelijks leven bij de hermenee horen. Oké. Dus een man van meerdere talenten en meerdere instrumenten. Dat zijn wel 2 typen instrumenten. De ene speel je links, de andere speel je rechts. Ja, kunnen dat ik vroeger ook gewoon rechts begonnen ben. En later pas op horen. Dus. En dat zit er nog. Dat zit nog in het systeem, dat rechts. Maar als je 4 keer 11 jaar lid bent van de vereniging, was ik zo'n type die eerder jaar wel genoemd werd in het rollercircuit? De laatste jaren wel, maar ik heb 24 jaar in Nijweert gewoond. Mijn vrouw die had al een kapsalon. En, daar hebben we gewoond. En de prins moet in het dorp wonen. Dus 24 jaar kwam ik niet in aanmerking voor het prinsenschap. En toen ik terugkwam, toen word ik wel genoemd. Ja. Ja. En toen duurde het nog tot dit jaar voordat het zo goed was.